weer wel relaxed. Ja, Is dat niet te goelen? Nee. Ja, verschrikkelijk. Ja. Maar juist ik om het skip heen, Maarten, hoeveel mensen hier staan? Ja, dat is toch geweldig. Ja. We weten het. Het skip van papiermaché van staatskeusner Marten Winters maakt het wetter. Is het te verhelpen? Dat moet de komende weken blikken. Daarvoor luidt het skip nou weer even veilig op een wal. De K-route neemt jou graag mee naar Aroensnij, naar die bijzondere dag van de wetterletting. Ja, het is over september 9/11. Dat is een wat beladen dag natuurlijk. Maar hier in Ljouwert is het feest. Want het skip van papiermaché van Marten Winters is op waai naar het wetter. Er zijn hele protte mensen aan de kant om te zien. En haast gaat er omheen. En het spannendste is natuurlijk, bloed hij druwen. Kan het skip varen? Wij gaan het zien. En wat zit er nog meer in de K-route? Het tragische leven van atlete Foekje Dillema is het onderwerp van opera Draaf Foekje Draaf. Wij wien bij de première. Het dierbelofte van de Harkema speelt een voorstelling over Simke Kloosterman. Zij wie de eerste Frieske publicerende schreeuwster. En het verhaal van die bjusterbaarlijke onderneming van Marten Winters. Ofwel, hoe het een bizar idee dochs klerenbare werkelijkheid worden is. Het is een heel ding. Nou. Ik denk net al dat het zo groot weer. Nou, varen we. Het is te hopen dat het dicht is. Ik ga het niet testen. Nee. Ik ga wel een groot risico nemen bij mij. Want ja, de kist wel roepen van ik wil dit wan en help mij en doch mij. Maar ja, ik had het wel vaker zijn. Ik zeg van ja, als mensen dat net willen, ja, dan dat wie eigenlijk een van de grootste zwargen die ik van tevoren hier. Maar dat is hier nog net uitkwam, want het is juist de andere kant op. Er zijn zoveel mensen die graag helpen willen en het leuk vinden om dingen te doen. Werd het eigenlijk heel simpel zijn op Del komt toen er komt mijn plan. Ik hier een plan en dat wie een soort krankzinnig zo van dit wil ik doen. Maar dan wordt het steeds concreter en in de rin van de tijd gebeurt er gewoon van alles. Er zijn al die mensen die er bij onhekje en maar een soort passie en energie en kennis daarom mij door. En na 2 jaar is het gewoon oors. Het project is echt verloren in die zin. Het is theorie. En die theorie is, we maken een skip van 20 meter van papier-maché. Het wie zelfs eerst 30. Maar dat weer net realistisch. En dat kon ik niet eens op het plein lezen op deze manier. Maar goed, dat weer de bedoeling. Zo van, we maken een skip. En dat vullen we met verhalen. En besteed ik uit verhalen. Dus met foto's en dat soort zaken. En dat is een model van meidje. Denk je. Maar dat is heel wat oors. Door het hele werkproces waar van alles in gebeurt. En meesten die, er binnen hier meer dan 2000 leerlingen west die mij helpen. En die vinden ook wat van het skip. En dat skip is echt een beetje van hun, want zij hadden er wat aan dienen. En heel vaak steekt hun foto direct op of een tekening. Dus het wordt, van theorie wordt het gewoon een concreet ding. En dat ding dat krijgt van mijzelf, maar ik voor een heel soort oren mensen, krijgt dat een orenwaarde dan dat theoretisch betocht hast. Dus wat gebeurt er? Ik vind wel, daar mag je gewoon op anticiperen. En ik vind het eigenlijk gewoon een beetje cynisch als je zegt van nou, we flikkeren het de plomp in en we zorgen wel wat er gebeurt. Ik vind dat ik een soort verantwoordelijkheid heb om wel mijn best te doen. Om in ieder geval, al droogt het maar een dij, maar dat in ieder geval een soort bestendigheid misschien krijgt. Zo
omdat het begon te regenen. Ja. Dan was het pakje geweest. Ik ga er wel wekker van wijzen. Van ja, hoe moet dit al hier? Maar ik ga een soort... Dit is echt net meer een werkmaatje. Dit is gewoon het werk leven. Dit is gewoon het ding leven. Want oors kind het net. En dan kist altijd nog wel in de koers starten. Maar dat mag dan maar na 11 september. Ja, toch? Kom jongens, kom! Het is wel zo, als er één ding is wat ik geleerd heb van dit project, ik van mezelf persoonlijk, want ik heb er heel soort van geleerd, is dat het altijd wel goed komt. En als het net goed komt, dan is het wel weer op een andere manier is er wel weer wat. En dat is in de kunst is het eigenlijk wel, ik bedoel, mijn hele leven ben ik daar nou mee bezig. En er zit uiteindelijk altijd onzekerheid in. Maar dit wie wel een soort onzekerheid to the max. Dit wie, Omdat er zoveel mensen bij belutsen binnen op een bepaald stuit. ja. Hè? Ja, en ik viel me direct verantwoordelijk voor. En dat is soms wel eens wat lastig, want er zitten ik mensen tussen die gewoon echt die hebben gewoon een soort persoonlijke problemen. En hoe vier ik gist erin? Want het is wel een kunstproject, maar daar ben ik mensen die hebben gewoon psychische problemen. En dat kist misschien een dijk, kist dat bij horen, maar dat borrelt vanzelfs op. We beginnen maar even voor het gemak vanuit dat het droogt. En dat het droom bloot. En het skip is eigenlijk van binnen, het is gewoon een heel mooi ding. En we kunnen dingen organiseren waar nou op een jongen 2 concerten erin horen. Maar 30 man per keer. En dat is fantastisch. Gewoon heel iets podium erin. En nou, dat soort dingen wil ik doen. Dus ik wil het wel. Zo, in principe is mijn taak als staatskunstenaar zit erop. Maar als het skip er is, dan moet het echt broekt worden. Dus ik ga er gewoon mee terug. Hij drijft. Ja. Ja, heerlijk. We hebben wel een beetje lekkage. Beneden. Ja, dat is toch geweldig. Het skip droogt. Het droogt net alleen nog. Het vaart. Het wordt dan wel lutsen. Nou ja, Jim Martin werd helemaal knuffeld daar op het dek. Dit is voor hem het moment. Het skip vaart. En ik vind ze geweldig leuk dat ze volle mensen op elkaar binnen. Het is echt een ding van de stad. En volgens mij is dat krek wat Martin Winters hoort. Nou Frank de hier, jongen. Smijt het ding tegen voorzichtig ermee, want hij is van glas. Suikerglas. 1, 2. Nou, proost meisken. En ik zit hier samen in op een meneer op Hans Haukema. Die had er niet een samen een gedicht. Al heb ik niets met motorboten en zeker niet met hele grote. Het is een cultureel plezier te kijken naar dit vaartuig hier. Wij gaan even naar een oorverhaal, naar de première van Draaf, Foekje Draaf. De opera over het leven van atlete Foekje Dillema, dat tragische verhaal. Het ging in première vreed in de Harmonie op het Blaasmuziekfestival Blow Your Mind.
Wat kan een componist met Foukie Dillema? Hij kan natuurlijk van alles doen met haar geschiedenis. Foukie houdt mij geen noten. Die zei ik net van het mat heeg of leeg, wat ik maar. Wat ze mij wel houdt, is tempo. Het is een vrouw die van beroep een draafster wie. Nou, bij draven denk je aan tempo. Dat is zo niet een keer vertaald naar muziek. En dus dat ken zij mij absoluut aan. Ja, tempo. Foukie Dillema is die al heel lang op mijn verlanglijstje, dus doe ik al om mijn vregen jaar, dan heb je dit een teltwiefelen. Ja, omdat het eigenlijk een soort haast van klassiek drama is natuurlijk, van een mensje. Stel je voor, ja, dat is een vanker van, wat is er, 16 in de oorlog of zo, en ja, de vrouw is lieds, boeren met een deer in een dikje, en dan niet een oorlog houden. En je ontdekken dat je iets met atletiek kent, je ontdekken dat je hartstikke best bent, je komt in boeten post, kolom, jou, het grains. Zij is van een onbekend Fries famke naar een hichte ta roem, zeg maar. En dan ineens is het gebeurd omdat zij terug de knauw schoen werd als een man. En dan krijgt ze dat jaren en valt ze weer nog dieper, nog dieper. En dat ben natuurlijk wel ingrediënt voor om iets dramatisch te maken. Ik heb ook in eerste instantie gevraagd, lever je mij 13 hoofdstukken, steeds maar haatstukken uit het leven van Foukie. Hij koert verhaal zelfs, ik wil. En dan wil ik daar wel een compilatie van maken. Van ik denk, oké, dat ben muziek, dat ben stukken tekst, die kan ik gebruiken. En toen had hij me een opzetje gestuurd, zeker 4, 6 veldjes. En daar stond op een gegeven moment een gedeelte in wat ging over draven. En ik wist direct, dit is het, dit moet ik absoluut hebben. Hè. Trainen op de stoep, trainen op het gas, trainen op het gravel, trainen, concentratie. Dus ik zei tegen hem, dit soort teksten, dat wil ik. Nou, wat het mooie van draven is dat als je op een gegeven moment krijgt een soort van ritme van ziekhelling, van een houding, er is een stappenfrequentie. Het is een soort van cadans en omdat Lo wel iets met minimal music weer, ja, wat zou op herhaling zitten en op fast cadans en op ritmes. Het wordt dat ik dacht, ja, het is kat en bakkie. Het werkje van koor is voor mij net nee, maar wat ik wel een aardige keuze aan vond is dat Lowell zei, ik wil net een jongeres die dan dus ik Foukie Dillema is, maar ik wil het abstracter horen. Ik wil het koor als een soort van de stem van Foukie Dillema. Dus dat net een toneelstuk waard, maar krijg via een koorstuk een soort van abstractie krijgt, daar wie ik wel heel bot maar in is. Ik heb het zelfs net betocht, maar doet hij dat zo uit, dacht ik, ja, dat is een hele goede keuze. Ik heb die teksten uitgezocht die vanuit Foukie tocht binnen. Dus er zijn geen teksten bij die over Fanny Blanke Schoen gaan. Of dat Fanny Blanke Schoen op een gegeven moment onder het wut is. Die heb ik alle vermeden. Ik heb geprobeerd om in de ziel van Foukie te kroepen. En de teksten die vanuit haar tocht binnen, die heb ik gepakt. Natuurlijk vertel je het verhaal hoe het gong is. Maar ik heb het sadien, en dat heb ik mijn bouw over online, het koor dat moet verhalend werden, zonder sentimenteel te worden.
moeten we hier een prijsvraag uitschreeuwen. Ja. Mensen kunnen reden hoe zwaar het schip is. Ja. Maar, nou hebben we maar 1 reactie. Dat is echt net zo volle. Nee, net zo vol. Nee, ik ben benieuwd dat er Joet en ik zie het hoe ze man hier. Ja. Zusjes met dingen pakken soms heel oors uit als ze betinkt. Dat hebben wij dus ook wel eens. Ja. Het Stalen uit Doetinchem. En die zei 580 kilo. 480 kilo. Dus ik denk dat hij een soort roeiboordje voor eigen Ja, had. dat had er net een goede maat, denk ik. Nee, Zes het? nog een ton, dus dat is nog een 1000 kilo. Nog een 1000 kilo. Ja. Wat doen we nou maar die Stalen? Wat vies je? Nou, die mag maar een keer mij varen, dan kunnen ze zien hoe zwaar het wol is. Nou, is dat sympathiek of wat? Het Stalen maar die 480 kilo. Hij mij. Well, I wish that you were mine. Jongens, ook jullie hier vergeten. Vlak zitten in het kader van het geheim van de kanselier. Het geheim van de kanselier, van het theater. Het is gezellig druk hier in de presentuin. Dus net alleen nog voor het schip. Het is wat ik uitmerken en het kiest Jen en het kiest ik jaren. Wij gaan naar de volgende reportage. Het Ierpelof van de Harkema speelt een stuk over Simke Kloosterman. Zij weer de eerste Frieske schreeuwster die het ik publiceren. En daar maken ze een Ierpelof stuk over in de Harkema. Het is een hele eer dat de jury mijn werk bekroont met de Simke Kloostermanprijs. Ik ben daar tegen geweest mij, maar ik moet je eigenlijk eerlijk bekennen dat ik te min al weet van Simke Kloosterman. Waar in de goorigheid wie is Simke Kloosterman eens? Simke Kloosterman wie een van de eerste Frieske schreeuwsters die het ek publiceren waard. Ze waard binnen in Twiesel in 1876 en schreun in haar leven zowel poëzie als proza. Sint-Wurg wordt één keer in de 3 jaar de Simke Kloostermanprijs uitreikt voor het beste Frieske bennenboek. Voor de Harkema is dit genoeg reden om over het leven van Simke een Ierpenloftspul te maken. In een heel veel aan dat alleen de mensen maar in haar droom waren heen te gaan. En dat de geur van de wietbeplomde twiegen door de zuidwind over het wierde geer waait. Wen het een heel mooi prinsesje in een prachtig kasteel. En om eens toe, hè? Ja. Moest dan net met die oren bij een polstok springen? Ach, binnen het dwart ben en ze begreep me dus net. Hoe komt dat zo? Nou, ze razen en vjocht je altijd aan zo. En daar hou je toch net van? Ik mij wel met je hand van doen en een bjatje. Meesken, alle keer van harte welkom bij het Simke Kloostermanhuis. Ik neem aan dat je hem alle keer heel dicht onder de hoed van Simke zit op dit moment. En dat je hem alle keer staat te popelen om het heilige der heiligen te betreden. Naast het feit dat Simke natuurlijk een beroemde schreeuwster, Friese schreeuwster, hier zijn nog volle meer talenten. Ze mocht ook heel graag spelen. Piano wie vooral het ding, maar ze kon ook heel goed orgel spelen. Wij gaan uit van Simke haar leven. En dat is wat oors als Simke haar literatuur. En Simke had de literatuur wel maken en wij broeken die in dichtvorm. Die bepaalde scènes onderstreken, zeg maar. Dus de dingen die ze zelf schreeuwen had, die jest dan op de achtergrond. En die gaan dan over dat wat ze beleven had of dat wat het gevolg is van wat ze beleven had. En ik denk dat het daar toegankelijker van wordt om het zeg maar, gewoon te houden, want uiteindelijk wie is echt maar een gewoon mens. Waarom denkt dat ik altijd voort ben? Waarom denkt dat ik altijd in het hokje naast de moeder sliep? Ik weet heel goed waarom je altijd voort bent en waarom je altijd in het hokje lijst te sliepen. Doe les never in het hokje te sliepen naast die moeder. Dat is die liefde. Maar die moedercomplex. Ik ga hier scheert. Nee, dat scheert me nog van, is dat? Hou op! De douwe. Wat wie het lied zei misschien. Ja. Ik heb me net over het algemeen net een heel sympathieke vrouw daar. Volgens mij was ze enorm perfectionistisch. Zo alles zelfs regel je. Ze wou net dat er iets verkeerd ging. Zelfs een begrafenis had ze versnijn. Dat maakt echt een lied zwief geweest. Ik ben net heel erg lang. Ja, maar hier is die jurk toch krijgt, dat wie echt is, heerste. Ik zie het rode krimpels. Zo de eerst in het dorp en ik wil van hey Simke Kloosterman. Ik dacht dat dat een man wie. Ik ken het alleen maar van de Simke Kloosterman paard of waar wie dat dan. Dus ik denk dat wel bij een peer of bij een soort mensen wat eigen iepen die zelfs van oh wie dat dus een scrooster en oh nou. Ik hoop dat ze bij het stuk wij komen en zeggen van goh ik weet nou wat meer interessant. Ik wilde meer hoe weet het zo.
Maar dat had ik nog zelf ik wel. Ik wist er eigenlijk niet zo vol van, maar het is wel interessant om er nou iets van te weten. Heel nou je hier zijn in de tuin en in het huis omrennen. Dat vind ik wel leuk. Dat lietse bankje daar, ik vind het een machtige rol. Ik is heel diep in het leven van Simke. Daarvan wordt het echt een achtbaan van emoties, zeg maar zeggen. Ze is leuk, ze is verdrietig, ze is verrelen, ze is blij, ze is woedend. Ik ken hem wel net langer zwijgen. Trouwens, briefwisseling had je het zes kon kennenleren en ben al heel nauw in de besnijing van je rekken. Je schroon, je taalgebroek. Het is correct als ben nu zien in. Ik ken jou amper en toch viel ik een innerlijke zuiverhieters. Als Boppe iets in de jaren dat ik leef, had ik nee een vrouw taal niet in mijn het. Ja. Maar jou hadden wattelen. Ja, ja. Jou bent een vrouw die het mij vol slijmmeidje kent, omdat uw zielen één en dezelfde taal spreken. Maar ik ben vol ouder als jou. Wat maakt het dat nou uit? Ze waart net ervaren als een warme vrouw. Maar als het haar gedichten leest, dan broekt ze wel allerhande woorden in die van mij aanjouwen dat ze wel degelijk warmte in haar hier. Alleen als ze leert het net zo vol als je. Op Harkema hebben we 2 stikken dingen over een man die het hun net bedemmen kon. En geen startdatum? Nee, allemaal niet. Nee. En dit is een verhaal, dat is geen spektakel, maar het is wel een emotionele reis door het leven van een hele bijzondere vrouw. Met Joris lezen. Hoe recensie dat die vreselijk door de uitkwarken van Eeltje Boters Volkertsma in haar boek het jubileumskreun had. Een zwart-wit roman neemt het. Vrij van dramatiek. Simke leeft in een dremenfantasie. Oh, ik haat je die man, maar mijn hele het. Het is misschien wel beter dat ik de Pinnedel is. En Friesland net even veel met het werk van mijn hand. En die lauwe kranten, die zet ik ek op. Fantastisch. Echt geweldig. De muziek, het spelen, het wie wordt mirakels. Ik ben echt 100% meevallen. Ik vond het prima. Nee, het weer prachtig mooi. Ja. Het is wel heel oors tabak, hè? Ja, het maakt echt een keer even door zelf. Ja. We zitten iedere keer in de jaren moord, maar ik het wat oors. We wisten er net vol van Hannet. Maar dan zat ik het van Jan op pensioen, dan vond ik het een geweldig stuk. En ja, dat die mem had de dochter Sabotine Tangen hier. En ja, ik vond het gewoon geweldig. Nou, de uitmarkt hier in de Presentuur die kachelt nog wel even terug. Nijwieken, dan zeggen we in Staren of de ploeg van Zult het decor van Redbad weer oranje kregen heeft. En hoe het stuk Rutschet natuurlijk over de koning. Dus ik zou zeggen, Nijwieken.